als we kijken naar de economische voorspellingen, dan kunnen we denk ik kijken naar, er zijn een aantal onderzoeken geweest, onder andere van het IMF, dat begin deze maand of even afgelopen maand is gepubliceerd. En die gaan er eigenlijk van uit dat 2020, dat in Amerika en in Europa, we een sterke daling in de BBP-groei zullen zien. En dan vervolgens in 2021 zien we weer een stijging. We zien dat de mate van daling en stijging heel erg afhankelijk is per land. Ja? Dus we zien dus dat, we hebben Ierland bijvoorbeeld, daar zien we dat de daling iets minder is. Dat komt deels door de economische structuur van Ierland, met heel veel Europese hoofdkantoren die daar gelokaliseerd zijn. We zien Duitsland, die ook relatief minder is geïmpact, maar die heeft heel snel ingespeeld op de coronacrisis, heeft heel snel maatregelen getroffen. En als je kan zeggen van een goede aanpak van de virus, dan hebben ze dat goed gedaan, waardoor de economie minder hard is geraakt. Nederland op zich heeft het relatief goed gedaan met een soort intelligente lockdown. Dus nog best wel veel activiteiten, economische activiteiten konden nog plaatsvinden, waardoor de daling wat minder streng was. Maar dan heb je ook landen die natuurlijk heel hard geraakt zijn, bijvoorbeeld Italië, Spanje, België. Die strenge lockdown maatregelen hebben moeten nemen en die zijn wat harder geraakt. De verwachting nu is wel dat in 2021 er weer een lichte terugvering is van de economie. Ik moet zeggen, die cijfers zijn vorige maand gepubliceerd. En gezien de recente ontwikkeling van corona is er ongelooflijk veel onzekerheid in die cijfers. Want natuurlijk de ontwikkeling van de virus, de maatregelen die we nemen, de impact op de economie, die moeten nog allemaal meegenomen worden in deze cijfers, waardoor het heel onzeker is wat de economie gaat zijn in 2021 en verder. We spreken tegenwoordig van de huidige crisis over een K-vormige recessie. En het is een beetje een speling van de economische activiteit. Maar wat we zien is dat sommige bedrijven het ontzettend goed doen. Ja, dus de tech-branche, die hebben het bijna nog nooit zo goed gedaan. Je ziet de aandelenkoersen ontzettend hoog. Die profiteren een beetje van deze situatie, als je dat zo mag zeggen. En aan de andere kant zijn er sectoren die ontzettend hard zijn geraakt. En dus daar zie je dus een K waarbij de ene omhoog gaat en de andere omlaag. Wat betekent dat voor de arbeidsmarkt? Nou, als Indeed zijnde, wij verzamelen alle vacatures die online zichtbaar zijn. En daarmee krijgen we best wel een goed beeld van de vacaturemarkt en daarmee de arbeidsmarkt. En wat we heel duidelijk terugzien is dat deze K-vormige recessie terugkomt in de vacatures. Dus we zien dat sommige sectoren wat minder hard geraakt worden. Dus bijvoorbeeld de zorg. Nou, er is heel veel behoefte aan verpleegkundigen. Daar zien we dat de vacatures stijgen ten opzichte van vorig jaar op basis van ons onderzoek. Ja. De bouw doet het relatief goed in Nederland. En misschien is het even interessant om stil te staan van, in Nederland is de bouw wat minder hard geraakt door de lockdown dan in andere landen. En we zien dat heel erg positief heeft zich doorvertaald naar de vacatures in de bouw. Ter vergelijking in België, waar ze een veel strengere lockdown hadden, zie je dat de bouw eigenlijk in de top 5 dalers van sectoren is in termen van aantal vacatures. Dus daarmee laat je zien van de maatregelen die genomen worden, die hebben heel erg veel impact op de vacatureaanbod en daarmee ook de arbeidsmarkt. Ja, wat we ook hebben gezien is dat er zijn een paar dingen die invloed hebben op de vacaturemarkt. Dus één is de onderliggende economische structuur van een land. De tweede is de zorgcrisis, dus hoe hard wordt een land geraakt door een aantal coronapatiënten. Maar we zien ook dat de maatregelen en ook de communicatie van de maatregelen en welke maatregelen genomen worden, invloed hebben op de vacaturetrends op Indeed. Misschien als voorbeeld, de kapperbranche, dus in het begin van dit jaar, gingen de contactberoepen gingen weer open. De kappers gingen weer open. En wat we zagen is, bij die persconferentie, dezelfde week zagen we de vacatureaanbod van kappers stijgen. Kappers zijn natuurlijk, heb je een specifieke vaardigheid voor nodig.
Dus het wordt moeilijker om snel in te vullen, snel in te spelen. Dus zodra er meer duidelijkheid was over de contactberoepen, zag je dat die vacatures meteen daarop op reageerden. Een ander sector waar er misschien minder specifieke kennis voor nodig is, meer onzekerheid, is bijvoorbeeld de horeca. Dus op een gegeven moment, voor de zomer, ging de horeca open. Er was daar wel nog heel veel onzekerheid in, want er waren restricties op aantal mensen. Bedrijven moesten nog zien of mensen daadwerkelijk naar restaurants en naar bars zouden komen. Dus daar zag je dus, omdat ook het relatief makkelijk is om die functies in te vullen, zag je dat de impact op de vacaturemarkt pas later op gang ging. Dus dat kan natuurlijk ook zijn dat die bedrijven nog mensen in dienst hadden. Dus dat ze die eerst willen benutten voordat ze daadwerkelijk nieuwe mensen gaan aannemen. Ook de hoge mate van onzekerheid, van hoe lang gaan we dit volhouden, speelt een rol in de vacatureaanbod en daarmee de arbeidsmarkt. In eerste instantie hebben we heel erg gekeken naar hoe kunnen we ervoor zorgen dat we deze zorgcrisis kunnen aanpakken. Zeker in de Verenigde Staten was natuurlijk de zorgcrisis werd heel snel daarna geïmpact door een werkloosheidscrisis. Of even, er waren heel veel werklozen die erbij kwamen. En hoe kunnen we daar zo snel mogelijk op spelen? Dus wat we hebben gedaan is een aantal dingen op korte termijn om daarop in te spelen. Eén is, en dat was eigenlijk een specifiek Nederlands initiatief. Als beroepen in een vitaal industrie waren, als daar een vacature voor was, konden bedrijven daar een hashtag corona toevoegen in Nederland en een hashtag COVID-19 in België aan toevoegen. En daarmee kreeg deze vacatures veel hogere zichtbaarheid. Dus het doel hiervan was, we willen zorgen dat mensen die een baan zoeken, die nu werkloos zijn en snel iets nodig hebben, dat ze snel even ook een vacature vinden die ook daadwerkelijk snel ingevuld moet worden om zeg maar dat zo klein mogelijk te maken. Ook in termen van cv's hebben we dat hebben we iets aangepast in de zin van direct beschikbaar kun je toevoegen aan je cv, om in ieder geval aan bedrijven te laten zien dat je direct beschikbaar bent. Dat is even hoe we even snel erop in wilden spelen. Ik denk dat wat je ook moet beseffen, ook met betrekking tot de onzekerheid. Dit is niet specifiek nieuws, maar misschien interessant om te weten. Indeed werkt niet met contracten. Dus als je bij Indeed sponsort en je wil voor wat voor reden dan ook stoppen met het gebruik maken van Indeed, kan je ten alle tijde stoppen. En ik denk dat wat dit interessant maakt, is zeker met de onzekerheid die nu in de economie is, van welke maatregelen zal de overheid nemen, hoe raakt dat mijn sector, zullen we zien dat flexibiliteit een hoge behoefte heeft. Een ander ding waar we naar hebben gekeken is, we hebben gezien dat ook in het zoekgedrag, dat virtueel en zeg maar vanuit huiswerken steeds relevanter werd. Ook in het recruitmentproces denken we dat dat steeds meer een rol gaat spelen. Dus vroeger ging je op sollicitatiegesprek, ging je langs. Ja. Het is nu veel normaler om een videocall te hebben, een video-interview. Ja, in het verleden hadden we hiring events, dus dat waren evenementen waar die kon je adverteren op Indeed. Daar konden mensen voor inschrijven en dan kon je langskomen naar een fysiek event. Wat we hebben gedaan is, we hebben dat veranderd in een soort virtueel hiring event. Waarbij je eigenlijk precies hetzelfde, je kan het event kan je adverteren op Indeed. Werkzoekenden kunnen zich inschrijven voor slots. En eigenlijk kunnen recruiters van een bedrijf aan een lopende band met werkzoekenden spreken. Het biedt ook de mogelijkheid aan werkzoekenden om snel kennis te maken met bedrijven. En dit is in Nederland is dit in juni is dit geïntroduceerd. En we zien dat daar steeds meer vraag naar is. Dus we hebben gezien dat, of wat we hebben gedaan is, we hebben ook een National Hiring Days gemaakt met deze virtual hiring events. Waarbij eigenlijk bedrijven die callcenter medewerkers hadden, de mogelijkheid hadden om zich in te schrijven. En dan hadden we meerdere bedrijven die het vergelijkbaar profiel zochten. En daarmee konden werkzoekenden eigenlijk naar verschillende mogelijkheden, naar verschillende bedrijven kijken en kijken wat het beste bij hen past. En we denken eigenlijk dat deze trend zich voortzet. Dus we zien dat er een hele grote aanpassing is aan de arbeidsmarkt, maar ook aan het werk, hè. We werken steeds meer thuis.
Videoconferencing wordt steeds normaler. En we denken dus dat dat ook impact zal hebben op het sollicitatieproces en de recruitmentproces. En daar proberen we door middel van onder andere dit op in te spelen.